Nosté. Hoe gaat het, dummies? We zijn er hoor. We zijn er. Nosté. En geen koffie. De klank is T. T-E-I. Dus je nog, alles wordt afgekort. Dus je nog, Turcosta wordt abrevia. Bon, van comienzar. Goed, laten we beginnen. Vandaag leren we over de schrijftaal, idioma Skibi. En ook leren we over de praattaal, idioma Papia. Waarom? Het gaat om het werkwoorden die eindigen op een E, zoals come. Om te zeggen eet het, come e, gaan we het afkorten, deze gaat weg en dat wordt een komma, zoals hier. En dat is onze schrijftaal. Come. Eet het. Come. Geschreven, maar gepraat wordt die opgehoord. Comelle. Zie je, we leggen de nadruk op de E-L-E. Comelle. Eet het. Repetí después de mí. Eet het. Come e. Eten. Geschreven. Come. Gesproken. Comelle. Eet het. Met het werkwoord doen. Hasie. De i'tje blijft staan en we zetten een komma erbij, zoals we voegen het samen. En dan wordt die geschreven. Hasie. En gesproken. Hasiele. Doe het. Hasie. Geschreven. Hasiele. Comele. Eet het. Hasiele. Doe het. Lenen. Leen het. Leen hem. En leen haar. Het heeft 3 betekenissen. Dat mogen we niet uit het oog verliezen. Dus via e wordt uitgeschreven vie. En uitgesproken fielle. Leen het aan hem. Leen het aan haar. En leen het. Fielle. Leen het. Doe het. Hasiele. Eet het. Comele. Doe het. Hasiele. Leen het. Fielle. De E, L-E toevoegen. De I blijft staan. E-L-E helemaal toevoegen en alle klinkers laten horen. En bij de A moeten we opletten, die zal wegvallen. Wanneer we die terugtrekken naar de I, dan is de A verdwenen hier. Oké, dus via, alle A'tjes zullen wegvallen. Vie, en dan uiteindelijk fielle. Leen het aan hem, leen het aan haar, leen het. De andere 2 klinkers waar we ook kunnen opletten, want die drukken uit een handeling, is de A, die wordt ando, dit komt uit de Spaanse taal. En de E en de I, die worden indo en yendo. Indo voor de E en yendo. Yendo voor de E en de I krijgt alleen maar een indo erbij. Bebe, de E, die wordt bebiendo agua, water aan het drinken. Está viniendo. Punda, hij is in Punda aan het komen, hij is naar Punda aan het komen. Va yendo school, op weg naar school, hij is naar school aan het gaan. Met de A. Comprando cos, dingen kopen, aan het kopen zijn. Ganando bij cas, hij is naar huis aan het lopen. Zie, hij wordt niet letterlijk vertaald, dat gebeurt vaak in mijn taal. Cocinando arroz, rijst aan het koken. Oké, nou gaan we voor de herhaling, niet dat jullie de uitleg hebben gehad. Even naar mij herhalen, alleen het papiaments. Dingen kopen. Comprando cos. Dingen kopen. Comprando cos. Naar huis lopen. Ganando bij cas. Naar huis lopen. Ganando bij cas. Naar huis lopen. Ganando bij cas. Rijst aan het koken.
Cocinando arroz. Rijst aan het koken. Cocinando arroz. Rijst aan het koken. Cocinando arroz. Water aan het drinken. Bebiendo agua. Ja, je kan ook koffie aan het drinken zijn, hè. Bebiendo koffie. Limonade aan het drinken zijn. Bebiendo limonada. Oh, gaat het om een polaartje. Bebiendo polar. Ja? Hij is aan het komen naar Punta bijvoorbeeld. Está viniendo Punta. Hij is naar Punta aan het komen. Está viniendo Punta. Hij is naar Mambo aan het komen. Está viniendo Mambo. Ja, het gaat om Sinterklaas bijvoorbeeld. Dan weet je het. Hij kan ook in any barrio. Está viniendo Punta. Hij is naar Punta aan het komen. Zo kan hij ook in Santa Rosa zitten, toch? Está viniendo Santa Rosa. Hij komt naar Santa Rosa. Yendo school. Naar school gaan of op weg naar school. Yendo airport. Op weg naar airport. Naar de airport gaan. Repetí después de mí. Herhaal naar mij. Bebiendo agua. Bebiendo agua. Bebiendo agua. Está viniendo. Está viniendo. Hij is aan het komen. Está viniendo. Naar school gaan of op weg naar school. Yendo school. Op weg naar school. Yendo school. Op weg naar school. Yendo school. Laatste keer. Comprando cos. Comprando cos. Comprando cos. Ganando by cas. Ganando by cas. Ganando by cas. Cocinando arroz. Cocinando arroz. Ja, rijst koken. Cocinando arroz. Water drinken. Bebiendo agua. Hij is naar Mambo aan het komen. Está viniendo Mambo. Hij is naar Mambo aan het komen. Está viniendo Mambo. Naar school gaan of op weg naar school. Yendo school. Yendo school. Yendo school. Oké, nog even. Eet het. Comele. Doe het. Haciele. Leen het aan hem of aan haar. Fiele. Esa quita sonido de mi idioma universal. Dit is het geluid en de klank van mijn Ata wereldtaal. Ayo, schip ahoy! We gaan terug naar de 15e eeuw.